Diep in de woorden stiet een klinte oud en brik. Daar wennet een jong feind, hij viel hem zo'n en rik. Ik ben Hate de Boer en ik woon hier onder Moense Groppen. Dat is een heel oud zandpad. Ik kwam vroeger, zei het verhaal, de Moensendel richting Smelle Ier naar de Kleesters. Ik woon hier op een ruimte, ze had net één les van mij, prachtig mooi plakje. En ik had hier wel in zin. Paken leert hem struipen, het is een man van het vrije veld. Ze kende hem kon redden, zonder zwargen, zonder jild. Vaaks op Simmerjoen zit er tussen. Weet al wat. Had er nou wat gozenvlees achterin hingen, dat wordt even wat langer. Nou, zo mooi is wat. Hoorst je ervan om een beetje alleenig te werken? Ja, ik mag graag alleen. Ik mag wel onder de mensen wezen, maar dan ging ik er wel heen. Ik mag graag wat op mezelf. Ik zit jongens graag alleen in een huis wat te spelen of hier in een hutte. Dat vind ik prachtig. Ik mag graag mijn eigen dingen doen en ik ben wel wat een vrij man. Ja, ik mag wel graag wat. Ik denk van, nou, dit kunnen we wel even doen, dan doen we dat. Zo, ja. Ah, dat is net elke dag, maar nou ja. Zal dokter dan even wat, een beetje rekken? Daar komt er, ja. Nou, zo. Dat laatste doe ik er net altijd bij vanzelf, maar ja, nou even. Zo dat heb ik het denk, hè? Heb je er helemaal niks bij? Nou, dat is er wat erin. Maar zo wat. Dus, ja, nee, maar dat is goed. De regen en de schouders wat en zo wat. Ja. Nou, zo wat. Zo maar een beetje fit blijven. Ik bedoel, maar ik ben 54. Je moet wel een beetje onder conditie werken, nou. En het soepelen, dat zo. Vaaks op Simmerjoen zit er te jongen efter het huis. En mij zien oud gitaarke, speel er meestal steeds de blues. En wat doe je nog meer alle dagen? Nou ja, je ziet. We was gewoon het hout hakken, ik ga je een houtblok. Ach ja, op zijn hier is altijd wel werk. Hey? En er is een hele mooie blokhut. Ja, daar zit ik dan geregeld in. Kacheltje wat onder. Oh, geweldig. Zo mooi. Wat speel je? Al ja, hobbymatig voor zelfs, maar ik probeer je nog eens een tekst te schrijven, een versjes ook zo wat. Hoe duister leven. Hoe de vrouw en hoe de whisky en hoe de, ja, de ellende. En de mooie dingen voor zelfs. Ja, wij gaan die tekst noer. Ja, dat kennen hoe de verkering waar dit uit is. Al een prachtig mooi vrouw zoals Jost. Of ja. En dit jaar het zandpaaddel komt een mooi famke, dit je bij mijn jongen komt en dit bloed. He? Het is alleen maar fantasie en ben maar verhaal, maar ja, dat kent toch wel wat moois van mij. De diepe zielenroerselen van man. Nou ja, en dan ik van in de woorden vanzelf. Van een waardpiek. Ja, zo kan je het goed zien. Ja, ja. Doe op een justerjesnacht, onluiig wie het en koud, kwam daar een faam met zandpaaddel, net in je sabotte uit. Maar nou bist graag alleenig, Ja. maar de bist je net helemaal alleenig. Nou doen we liever zeker op his mem. Ja. Nee, nou ja, goed. Dat weer zo. His mem is 2 jaar alleen overleden. En nou ja, die wil cremeerd worden. Dat is in gebeurd vanzelf. En nou, dan komt er een dag mij dat spul weer ophalen. Tenminste, dat is de bedoeling. Dat mijn zus en ik ben erheen geweest. En ja, het was net heel duidelijk wat we nou eigenlijk wonen. Of wat is mem nou woon, uitstraaien. Of wie is hij ingraven. Dat wisten we net. Kijk, nou, zet eerst maar del. Maar mijn zus zei, mem, je altijd koud, zet haar maar bij de kachel. Nou, nog steeds een mooi bij het kacheltje. Maar tinks nou vaak aan haar? Ja, nee, dat is... Zo, daar liggen wat bloempjes op. Mijn zusje komt dan wel, die leidt er een droegblom koop. Ja, het is wat het is, hij is leven, hè. Maar ja, uw mem is toen overleden en toen dat is thuis gebeurd en we wachten en toen is nou ja, de kisten wat bracht vanzelf. En, maar ik zei, dit is mijn kans, ik wil in die kisten lezen. Ik wil veel hoe dat viel in die kisten. Maar dat had me meer verdiend, want ze zei dan van rust zacht. Nou, zacht leidt het net in die kist, het is spiekerhut, dus dat wil ik net. Dan ga ik liever, ik denk zelf dat ik daar wat kristakken dan onderin ga willen staan. En dan maar wat oplezen van kriesbeen of een dennenbeen. Want dat hut lezen, dat mag nog heel lang dan en daar had ik net veel belang bij. De struiper en het famke, nood ik jaar een tot huis. En op een mooie simmerjoen. Jongt er verharde blues. Nou ja, je hebt wel, er moet nog wat om gebeuren, hè? Dat is net heel wat kleer. Maar ja, ik had juist eens kreun en ach, zo ben ik er dan wat mee aan het oefenen in dit soort versjes. Hey?